Zo, Sven Kramer, gisteren de 10e titel op de 5 kilometer. Ja. Vandaag op de 10 lukt het dan net niet, kom je 2 seconden tekort. Ja. Hoe kijk je terug op je eigen optreden hier net op de 10 kilometer? Maar voldoende. Weet je, tuurlijk, weet je, begrijp me niet verkeerd, ik wil graag die 10 kilometer winnen. Maar ja, dan moet je hem wel even anders insteken natuurlijk. En heb ik niet gedaan en ja, dan kun je dit verwachten. Ja. Het is zeker voldoende voor plaatsing natuurlijk, voor de wereldbekers. Ja. We zien altijd dat gevecht tussen jou en Jorrit Bergsma. Steekt het dan nog ergens? Je bent de winnaar. Steekt het nog ergens dat je hem dan hier niet pakt, die Nederlandse titel? Ja, maar weet je, kijk, die vraag die krijgen we natuurlijk allebei na elke 25 ronden. En ja, dat, ik snap het ook wel. Maar ik denk dat, weet je, er zijn een aantal wedstrijden per jaar waar we allebei echt op afgerekend worden. En dat is vandaag zeker niet. Nou, dit weekend, je hebt gewoon 3 afstanden gereden, 3 keer geplaatst. De 1500 was goed, gisteren was goed, nu ja. Hier in tweede plek. Hoe kijk je terug op dat hele weekend als je het alles overschouwt? Nou, voldoende, ruim voldoende. Weet je, 3 starts, 3 keer plaatsen. En het vlijmscherpe is er nog niet, maar dan hebben we nog iets om aan te werken. De vlijmscherpe moet er denk ik eind december zijn, richting het OKT. Hoe ga je er nu naartoe werken? Is dat alle wereldbekers rijden of is het echt selectief rijden om op het OKT top te zijn? Nee, ik wil nu al veel rijden, omdat weet je, daar word je ook gewoon beter van. En vooralsnog zal ik gewoon veel starts maken en dan terugnemen voor de tussen kerst en oud en nieuw. Ik moet wel zeggen, ik ben niet heel erg bang voor die plaatsingwedstrijd of zo. Hoor. En voor mij is het gewoon februari dat telt en de rest staat in teken van. Tot slot, jij kent je eigen lichaam natuurlijk het allerbeste. Wat zegt jou dit weekend over de vorm die je te pakken hebt en over of je op de goede weg bent, ja of nee? Ik ben op de goede weg, maar moet zeker beter. Dankjewel en gefeliciteerd met dit weekend. Yes, dank je. Hey, bedankt. Hè.